Weet je nog hoe de naam van de Maienvakantie Bolzon voor de eerste plek zitten, maar een supersnelle tijd van 21 seconden zit er even naar IJzer boppen on. Maar in Tjom binnen ze net dom en ze hakken geweldige letters. Zo maar, de E, de S, de L en de T even springen. En de I, de D, de T en de N. Jongens en famkes, ben je maar klaar voor? Ja! Zeker niet, hè? Ja! Dank je de tijd. Noei! Dit knipt de burgemeester vaak terug. Lent. Ja, heel goed. Iets dat een nieuwe plant uit groeien kan en het riemt op liet. Zie het, heel goed, zie het. Heel goed, een veske om te jongen. Liet, heel goed. Ja. Ja, hartstikke goed. Friesland had er al van. Wat glutter als een dorp. Hartstikke goed. Zeg het, ja, stop het hier. Haha, jongens, het is dan fantastisch. Wat een supersnelle tijd van 52 seconden.